Dag Lei. Dag, hoi. Dag Lei. Lei. Ja. Hoi. Ik wil je gesproken of ik plaats moest nemen. Nee, boete, maar dat doen we dan binnen op de goede stoel. En dat was even met een gebrood over die hobby's en wat zich allemaal thuis. En natuurlijk over het spuitenkabinet. Met dat een plezier, denk ik. Dan gaan we dat doen. Met dat Kom een door. plezier. Kom door. Ja, doe maar. Hoi, Hoebe. Dag Lei. Daar. Hoi. Wie al bezig? 76 onderhand, ja. 76. 76. De bent een echte meertrekker. Ja, geboren en getogen hier. Ja. Ja. Getrouwd. Getrouwd. 4 kinderen, 3 jongens en een meisje. Ja. En 15 kleinkinderen. Een grote familie. Ja, een heerlijk grote, ja. Hoi, wat heb je in die werkzame leven gedaan? Die bestuinder was? Ik heb altijd geprobeerd komkommers te telen en te loten telen. Ja. Zo moet ik het zeggen, want ik was vrij vroeg ongeveer met 40, zou ik al met zoveel rugklachten, dat ik het werk aan anderen moest loten. Nou, als je komkommers stelen, dan kun je natuurlijk ook weer zeg maar de voedingsstoffen die de plant moet krijgen, het ontluchten van de kas, maar ook bestrijding van ziekten en plagen. Die vond natuurlijk toen ook plaats. En door het ook een hele grote verandering in plaatsgevonden. Een groot verschil is natuurlijk niet alleen maar de bemesting, maar ook het onkruidbestrijding en van dierlijke plagen en dergelijke. Hè? De onkruidbestrijding, zeg maar, zo gauw toen ik in een verwarmde kaas zat, was de grondvocht zo ziek. Dan moest ieder jaar stormen. Dus dan was het, de zootkiemen die gingen wel kapot. Maar met het mes bracht er weer heel veel onkruidzoot in de grond. Ja. Dus ik had toch wel last van. Dus dan moest er met de hand gegeven gewiet worden. Ja. En dan de ziektebestrijding, dat was vroeger spuiten. En dat is voor het allemaal biologisch op dit moment. Want dan komen we eigenlijk op die allergrootste hobby. Ik kan ze wel zeggen, neef en Nel, die vrouw, want dat is natuurlijk de allergrootste Dat is de grootste hobby, ja. Kinderen en kleinkinderen. Ja. Maar hier achter De dit dan, tiener. tegen noemen ze het spuitenkabinet. Ja. Wie komt ze aan de naam en wat helpt dat in? Het spuitenkabinet, dat is gekozen op, ik kan het geen museum noemen. Ik heb mijn verzameling, die heb ik uitgestald. Zeg maar ongeveer alles wat ik heb ik overzichtelijk uitgestald. En een museum doet een paar deel van zijn collectie uitstallen en de rest hebben ze in depot. Ja. En een kabinet, dat wil zeggen een opbergplaats. Zodoende kom ik aan de naam. Kabinet is een opbergplaats. Nou, Ja. Maar hier even. Vanaf wie lang best ik dat aan het verzamelen? Ja, als je dat teruggaat, dat is heel moeilijk te zeggen. Er kon er onderhand wel 34 jaar tegen zeggen. Wat is die oudste spuitstuk, om het zo maar te zeggen? Mijn oudste spuitstuk, dus heb ik daarachter moeten gaan kijken wat ik als eerste gekocht heb bedoelde. Ja. En daar is het eigenlijk mee begonnen, een grote tinnen klismaspuit. Ja goed, in begin jaren 80, ja goed, tin was wat een en kocht mij bij een antikeer een grote tinnen klismaspuit. En daarna zocht ik naar een spuit eigenlijk, een flitspuit, zoals we toen op het bedrijf vroeger hadden, voor in de hennekeuien de bloedluus, de luus door te spuiten en de vliegen op de staal. Waar komt die naam, want ik denk dat er best wel kijkers zijn die niet weten wat een flitsspuit is. Waar komt die naam vanaf en wat is dat?
de naam Flitspuit is eigenlijk een merknaam van Esso. Oh. En die hebben het bestrijdingsmiddel Flit op de markt gebracht. Oké. Ja. En door komt de naam Flitspuit vandaan. Het kan ook nog wel wat te maken hebben. Veel van die spuiten worden met de kop in een emmer vloeistof gedood, gehaald, volgetrokken en in één keer leeggespoeld. Ja. Ja. Flits. Helder. Dus als ik het goed begreep, is Esso er ook mede verantwoordelijk voor dat er van die navulblikjes of flacons kwamen? Ja, die heeft Esso gemaakt, die heeft Gulf gemaakt, die heeft Shell gemaakt. Ja. Allemaal zien ze dat nog maken. En alle films zussen die nog wel eens mee, hè? Ja. Ja. Hey, dit is zo'n... Dit is een spuit, zeg maar. Gekocht in de winkels. De pomp. En dat blikje, dat was los. Ja. En dat was afgedekt door zo'n dop op. Ja. En daar kochten de vulling, draaide eraan. En dat begon het te pompen. En de luchtstroom zoog het middel mee en dan wordt het verstoven. Verneveld, ja. Dat is het principe van die spuit. Dat was voor de peert, geloof ik. Dat staat een Indiaan. Ja, dat komt uit Amerika. In Amerika? Ja. Ik weet niet of het kunnen zijn. Knife. Ja. Ja. Mooi. Ja. Hey, maar dit hoeft nou niet meer te werken. Dat is op de gezegende leeftijd. Ja. Dat het niet nodig meer is. Kun het niet meer. Ja, ook dat misschien. Maar wie moet dit daar allemaal van onderhouden, die hobby van dit? Dat doen voorlopig Nel en ik nog samen. Dus aan zo'n gebouw is heel weinig werk aan. Stof komt er bijna geen binnen. Het is goed gebouwd, goed afgesloten. En dat doen Nel en ik voorlopig nog samen. Die heeft hij ook altijd gesteund in de hobby van dit. Want misschien weet het kiepers dat niet, maar dit is jaarlijks met 50.000 kilometer gereden, als ze mij eens verteld, om die hobby of die verzameling uit te breiden. Nee, daar heb ik, ja goed, steun, dat... Nee, want als ik toeskwam, Nel is één keer met mij naar een rommelmerk gegaan. In Parijs was dat. En toen heeft ze gezegd, ik ga niet meer met mij, want je zit alleen maar spuiten liggen. En als ik wat wil zien, dan heb je toch geen tijd voor. En als ik toeskwam met spuiten, dan waren dikwijls wat voor een rommel heb nou weer meegebracht. Maar zij heeft toch wel plezier aan gehad. Ze heeft mij met die hobby heeft ze echt mee gegund. Ja. Heeft dat nu een beetje, zeg maar, frictie gebracht binnen het gezin? Nee. Toch? Nee. Ik zeg het gewoon, zeg maar, als ik in België of Duitsland naar een rommelmarkt ging, of in Nederland, dat kost nachts zoiets zien, dat ik tegen 11 uur weer thuis was. Ja. Gauw even op en neer jagen, 's morgens als de rommelmarkt open ging. Daar stond ik ongeveer als eerste aan de deur of in die straat, gauw rondlopen en daar weg. Maar dat is natuurlijk wel gevolgen gehad voor de operationele werkzaamheden binnen die komkommerbedrijf. Nee, want als ik die spuiten hier zie, dan zou ik denken, heeft hij nog wat tijd gehad om komkommers te snijden? Nee, ik heb geen tijd gehad om komkommers te snijden, want ik kon het niet meer. Door hij zich niet besteden? Ik kon dat gewoon niet meer. Ik kon niet meer mijn werk doen. Ja. En daarom heb ik misschien ook wel de vlucht zo diep in die hobby gezocht. Ja, dat is misschien wel
en versteken van ook. Hai, nou best ik eigenlijk pas sinds kort best ik verwoest van de Meertrek naar Serum, hè? Ja. Sinds 3 weken. Weet je Westen en nee, maar dan zei ze, kan ze toch aan mijn oren zijn? Ja, die zijn een beetje aan het graaien. Ja, oké. Ja. Heel even, wie bevelt tegen Zeveningen? Hartstikke goed. Ja. Wie komt ze nog terug naar de Meertrek? Ja, goed, hoe de komt dan nog terug naar de Meertrek op dit moment. Dan gaat het nog wel eens een keer terug. Dit had ik toen hier laten liggen. Je gaat wat halen, je gaat wat gereedschap halen. Afwisselen met, daar moet een schilderij ophangen. En dat is moeilijk te zeggen. De hedendaagse tuinbouw kan absoluut niet zonder ook, zeg maar, dat wat hier staat, hè? Ja, dit is ouderwets. Ja. Daar kunnen ze in de tuinbouw niks van mee doen. Ja. Dit is oud. Ja, ik heb toch nog wel een bepaald, ja goed, niet een afdeling, maar een bepaald merk, bijvoorbeeld Gloria en Mesto, wat nog van plastic gemaakt is. En ik heb ook een hele, een schap zeg maar met die bloemensputjes die er in de huishouding gebruikt werden. Kijk, maar in principe is het allemaal, dat koper dat wordt niet meer gebruikt, dat is veel te duur. Op deze plek zullen ze volgens mij geen last hebben van muis, van luus. Niks. Ook niet, hè? Nee, en ook niet van speend. Ook niet. Nee, niks. Nee. Geen ongedierte heb ik hier nog gezegd. Nee. Hi. Nu wil ik hartelijk danken dat wij een inkijkje hebben mogen nemen in die fantastische hobby die een stuk geschiedenis weergeeft van voor de oorlog, na de oorlog, binnen de land- en tuinbouw en eigenlijk alle aanverwante sectoren, want dat is het van kleine bloemenspuit, oliespuit, oerspuit tot zelfs de spuit van de kassen. Ja, ik heb dat met heel veel plezier gedaan. Ik heb ervan genoten, zeg maar, dat ik daar interesse voor had. Dankjewel. Ja.